1. Ik ramde mei een smes, precies op een line, raap ik uit, wils ik het op een fiets vat hier. Ik makke een zwieper en mijn stuur joeg dat van Femke een high five. Zug uit, man, raasde ze schrokken, wils ze haast de berm skeert. Ik deed de handen gauw weer onder het stuur en tiëre konden we krek een vallerij voorkomen. Ja, sorry, zei ik, toen we weer recht uitfietsten. Maar anyway, dat wie een lekkere overwinning. Ja, ik weet het. Ik wie er zelfs bij. Sterker nog, ik hier de meeste punten maken, voette de Femke verder. Had ook die hand nog maar rond het stuur, of schrijf een ongeluk. Je, wat kinderbarre, vond ik. Wat een gehemel. Er wie geen auto in de buurt. Een hele boel, antwoordde Femke likwols. Ik had er heel een dag in nog doen om toch die in het ziekenhuis te laten te komen. Ik had wel oren dingen te doen. Wat dan, vreeg ik. Wat dacht van squallen? Femke zich mij verwonderen aan. Nou wist wel, proefwerken, SO's, repetities. Nou, lekker dags, als we daar een paar weekjes vrij van winnen. Mooi wat in het ziekenhuis omhing je, lekker uitsliepen en verder wat spulsjes dwaan. Houd nou maar op, ik zou net graag lessen op squallen missen willen. En dook is ik hier en dan net zo lang zonder tennis. Dat wie vanzelfs. Een paar weken net tennisje is een paar weken net libje. Maar van squallen zou het mij wel kennen, zo'n hele vakantie in het ziekenhuis. De middelbare squallen voel me nota aardig aan. We moesten niet leren en studeren. Goed opletten en serieus het huiswerk maken. Dat hoeft de vorige jaar dags echt net, doet we nog op de basisscholen zitten. Waarom moest alles nou in een oors worden? Hoe dreun het toch? Squal is echt net alles, concludeer ik luid op van mezelf. Dat weet ik nog zo correct net, gie Femke de Tjenien. Hoi de mem? Ja, hoe zit het daarmee? Brut ze kien. Hoe bedoelst je? Vregen ze stadig. Nou was het mij verteld hast, dat ze... Houd in bek! Deer benauwd zeeg ze al fietsend om haar heen. Dat moest net verder vertellen. Weet ik wel, reistig maar. Femke die maar strest, vond ik. Geen een jetusjeer. Dat wist toch net? Trouwens, ik wil het er verder net door ha. Ze zeeg zoer voor haar uit. We rieden zwaaiend verder in de richting van Femkes huis. Wat een gedoog over haar geheim, dacht ik willens. Vanzelfs zou ik dat net terugvertellen. Hey, zei ik om de stilte te terugbrekken. Zullen we nou morgen of overmorgen te tennisjen? Of beide dagen? Ik ken namelijk altijd wel. Mijn knibbel docht net meer al te volle zeer. Weet ik nog net. Ik moet eerst maar zien als ik goed klaar kom met het huiswerk. Ik vertel het die morgen wel. Doe wienen we bij haar huis. Komst om manier goed op het tijd? Vregen ze het al eens keer. We gaan het eerste uur een proefwerk Frans. Ik wil absoluut net te let komen. Vanzelfs, antwoord ik haar. Ik ben er stipt om 10:08. Ik hield mijn handen weg van het stuur, wilst ik naar ons eigen huis te fietsen. Mooi om 10:08 fietste ik de oren moas van huis. De lanternepeel, dat ik elke morgen met Femke afspruts, wie maar 3 of 4 minuten fietsen, dat ik wie nevens mijn berekeningen nog heel tijd aardig op tijd. Doet ik daar aankwam, wie er likwols geen Femke te bekennen. Ik laken wat in mezelf. Ze hier haar verslipt, denk, ze is het altijd zin. Hier ze juist maar net zijn grote moelen haar matten, hoe er op tijd komen. Nou zegt het, een paar minuten te let kan elke niet in komen. Ik mij, zelfs haar. Ik appte haar. Waar bist, sliepkop? Geen reactie. Zelfs geen blauw vinkje. Wie ze misschien ziek? Ik stuts de stritoer naar haar huis en bellen aan. Femke haar mem die iepen. Zo'n Femke mij vertelt hier hoe het werkelijk ziet, zeg ik maar hele oren eigen naar haar. Jelle, zit het er eens? Is Femke drek? Nee, die is al zeker 10 minuten alleen van huis gaan. Ze zeeg me erg tinkend toe. Hoezo? Is er wat bad? Nou ja, ze stier net bij de peel. Vaag wiesde ik naar achteren dat de peel ergens stier. Ze is waarschijnlijk al terugfietst, dacht haar mem. Wie is er te let? Te let? Een paar minuutjes, wat een gezeur. Krekt misschien, brommel ik. Echt net zo volle.
Ze wil op het tijd wezen voor het proefwerk Frans, zei haar mem. Daar hier is het van de morgen al oer. Dat zal het dan wel wezen. Daar moest ik wel op zitten, als het nog hellie was. Dat wie neer te volle zijn. Ik sprong op het zeil, skekelde in de heegste versnelling en sprintte naar squallen. Daar schoot ik de fiets hastig en roeg tussen de oren in en vleeg naar het lokaal voor de Franse les. Meneer Molenbeek zich versteurd op, toen ik hiemjen trot door kwam. Maar zolang de repetitie nog net begon wie, mocht nog binnenvallen. Zo betocht ik op slag een nieuwe regel in het grutte squalregelboek. Bonjour jongens, nood elke niet er eindelijk is. Tafels uit de noor van je toets. Hé, waar wie is nou? Vreeg ik Femke naar de les. Weet ik wie? Waar wie zelfs zist bedoelen. Ik wie bij de peel, zei ik wiesnozig. Ik hek, om 10:08, stipt. Ik ga zelfs nog een paar minuten wachten, toen ben ik voortgereden. Ik hiet hier nog wel sas zijn om Joet op tijd te komen. Hoe dreig is dat nou? Kist toch wel klok lezen? Is toch geen iets bij meer? Toen net zo flauw. Ik voelde dat ik leeuw was door haar stiekelige opmerkingen. Ik wie echt maar een paar minuten te laat. Dan hou je het altijd makkelijk. Joet fietste ik om 20:08 bij die Oudenwaai en ik wie nog heel tijd op het tijd. Femke schrok. Mijn Ouden? Wat mag ze ster dan? Vreeg je west al wist. Dat koos zelfs net betinken? Stoef roem ze verder naar haar volgende les. Trouwens, do hast niet om mijn Ouden merken litten wel? Do bedoelst hoe dat ene? Ja, ik had er toch zo spiet van dat ik het ei verteld had. Haar wies verdwaan en haar woorden dienen mij op een of andere manier zeer. Spiet? Waarom dat dan? Ik weet net, Samar. Nou, ik ga nou wiskunde, do Engels denk? Ja, klopt. Even wist ik net meer wat ik sissen moest. Ik zocht die in de pauze, ja? Zei ik dan maar. Jup, antwoordde ze, en gie vlug het lokaal in dat ze wezen moest. Ik roem terug naar Engels. Femke die de laatste dagen maar bokkig. Die wie niet het oorzaak. Alsof ik haar geheim net bewarje koe, omdat ik neffens haar al iets bengen wie. Nou, ze kon me heus wel vertrouwen, ja? Ik hier het geen trof verteld. Mijn Aden net, Jacob net, geen op de tennisclub. Wat dacht ze wel net? In de pauze zitten we mooi verste clubke bij en oor. Femke, ik, Merel en Jacob. We kwamen van dezelfde basisschool en hoewel we nou net meer alle lessen bij en oor in de klasse zitten, zochten we elkaar in de pauzes altijd op. Hé jongens, zei Merel, je hier dat proefwerk Frans van de morgen al, nou? Femke en ik knikten beide. En hoe wie dat? Lastig? Ik wou al ja zeggen, maar Femke wie me voor. Net echt, je? Er wienen wel vragen uit alle hartstikken die te leren moesten, dus kist net echt stikken oerslaan. Wanneer hij je het? Morgen al, antwoordde Jacob voor haar beiden. Dan moeten we Jood maar goed studeren, Merel. Misschien kunnen we beter om die oren tafel zitten. Hij wiesde naar het tafeltje dat Sanna en Nicole al werd diep maar de noors in de boeken zitten. Die twee leren zelfs in de pauze. Als het bij mij ooit Safie komt, jek ik in, verwacht ik dat je mij goed uitlezen dat zoks echt net ken. Ik gnieske. Wat een libben ha je dan. Die Sanna vooral. Is het daarvoor heel nog naar eens lang kwam? Ze hier lekker goed in Oekraïne in een bibliotheek zitten kennen. Nou, ging Mereltje me in. Het is nogal wat jer om hier al heen te komen. Dus zou het ek op een vlecht slaan als het in diensttijd oorlog wie. Nee ik zou die Russische kogels gewoon waarom meppen. Ik die mijn backhand voor. Wat binnen dat nou voor stomme opmerkingen, vol Femke uit. Ik zeg haar van nu verongen. Restig maar, het wie maar een grapke. Het is gewoon zo suf om in de pauze te leren. Wat is daar nou aan? Ik door te weten dat ze thuis elke jong ontwet hoe laat zitten studeren, alleen maar van wat stomme cijfers. Maar die stomme cijfers kan ze later wel naar de universiteit, zei Femke nog heel het lieke voel. Ik wie net onder de indruk en lut zo'n schouders. Het is wat. Ik zou net graag zo'n studiebal wezen willen. Ze had ik heel nog in vreun, moeten Nicole dan. Maar dat is ook al zo'n nerd. Vast ik de enige die dat brabbeltaaltje van Sanna een beetje begrijpen kan. Dat is net eerlijk, vond Merel. Het is hartstikke knap dat Sanna al zo goed Nederlands kan.
Ze praat zelfs al een paar woorden Friesk. Ze praat als een baby, vond ik. Vind je net Jacob? Ik ken er net altijd een protte chocolade van maatje, houdt hij hem wat oppervlakte. Geen je. En dat zal letten naar de universiteit? Binnen die er wel in Oekraïne? Want ze gaat als hopelijk wel weer gauw waarom. Femke Kamerijn. Wat een shit-opmerking. Ik had er geen nocht van om je nog langer naar te harken. Ik ging nog vast naar de les. Liek als alle dagen fietsen we te jaren naar huis. Ik wist net goed wat ik zijn Femke sissen moest. Ze die al de hele dag vijandig tegen mij. Of ze zei niet, of het wie wat stiekeligs. En waarom? Omdat ik van de morgen een paar minuten te let wie? Wat een onstellerij. Moest ik daar nou sorry voor sissen? Dat wie toch zo dreun. Maar ik zie het er mooi. Het viel er net goed. Het viel er eenzaam op deze manier. Ik al fietsen ze vlak naast me. Zat ze al jaren die. Eerste jaren naar de basisscholen, nou naar de middelbare scholen. We hielden altijd een soort willen maken en plannen van letter. We hielden haar alles verteld. Ik aan haar en zij aan mij. Zelfs dat ene. En paar maanden alleen nog maar. En dan nou zaten we aan? Wanneer zullen we spelen? Vreeg ik op het laatst maar. Over tennis konden we ons altijd praten. Dat wie alles voor u. Toen ik daar een periolien opgingen wie, volgde Femke net volle letter. Van dat moment af winnen we een dubbel. We moeten wel trainen bloeien voor de Friesland Future Cup. We moeten maar eens zien wanneer ik de tijd voor haar, mompelde ze voor haar uit. We moeten maar eens zien, zo worden we nooit kampioen, voelde ik waarom. We halen een training mist, omdat je juist zo nodig dat proefwerk Frans leren woest. Maar ze zou dat dan ook net leren. Al is wel, maar ik wilde geen training van missen. Stefan vreeg al wist hoe wist. Ik ga uitlijn dat je leren moest. Ik al slacht dat nergens op. Hoe heet stiest wel net op Frans? Een 8,2, zei ze precies. Nou dan kist je best een keer een wat leger cijfer helje. Ik steen een 5,9. Daarmee konst ik wel looien. Haast wist er krek zo'n studie trut als die Sanna. Houd er eens op voor haar, zei Femke in het voel. Ik vind het helemaal net leuk dat je zo vervelend door haar dorst met al die flauwe opmerkingen. Ze is gewoon serieus. Dat mocht de sto ook wel eens wat meer worden. Maar ik ben al iets bij denk, zei ik gramietig waarom. Die opmerking van haar wie ik net vergeten. Nou, in die ja. Femke begon haast te razen. Zo hoor ik haar helemaal net. Ik zal die nog wat oorsissen. Ik zal met Sanna en Nicole een studieclubje beginnen. Dat hebben jullie het afsprutsen bij wiskunde. Dan kunnen wij een oor mooi helpen en motiveren. Man, ik laak hem in slap. Een studieclubje. Motiveren. Toen stierst in alles een dikke voldwaande. Dat wil ik graag zo horen, als dat het nou leuk vindt of net. Femke hieme de roer. We wienen haast bij haar huis. Ik begreep helemaal niet van het geëmel over Sanna en Nicole en studieclubjes en weet ik wat alleen nog meer. Maar wanneer zijn we nou te tennissen? Vreeg ik een laatste keer. Weet ik net. Eerst net. En de hoeft mij morgen of overmorgen of wanneer dan ook net meer op de helling van de peel. Ik kom liever gewoon alle dagen op het tijd. Daar koe ik het maar dwaan. Ze draaide de oprit naar haar huis in en stoode zonder om te zien in één keer terug naar achteren. Schotholjend fietste ik de laatste paar 100 meter naar huis daar. 2. Haast ried ik de oren moa's op een automatische piloot naar de peel, maar krekt op het tijd verhoor ik van richting. In plaats van bij Femken die oon, die ik streekrug naar Squallen. Ik zeg mijn vriendinnen net voor of achter mij rieden, dus herkennende zoals ze wat in het lokaal zitten. De eenzame fietstocht joeg mij nog eens de kans om hoe juist nooit te denken. Ik vannacht hier ik alles een paar keer in mijn omgaan litten. Ik hier net zo volle verkeer dien of zijn, vond ik zelfs. Oké, ik hier op het tijd wijzen ken. En mijn woorden door Sanna hier misschien wat hutwest. Maar wie dat nou het slimst op deze wereld? Nee, concludeer ik. Om mij looit het net. Het wie Femke die maar radiertje in wurg. Ze wie heel bot verroren dat we op een middelbare squallen zitten. Op een basissquallen hingen we het nooit over cijfers of leren gaan. Squallen jaren er nou een keer bij om het op de middag zo gauw mogelijk achter u te litten en naar de tennisbaan te gaan. En nou wie Femke maar in de war.
Vast holle gek maken door die Oekraïenske weirdo. Die Sanna maar het gekke taaltje. Een mengeling van Engels en Nederlands. En dan soms echt nog een Fries wutje er doorheen. Het klonk neer en nooi, maar alle die ze krekt of ze haar verstien. En ze wie zat toek en dapper en ze werken zo hut. Het zil alweer wel. En dan die dikke bril van haar. Als je het woord nerd googelst, dan kreeg je er gratis een foto van Sanna bij. En nou, zou die sportieve Femke die kant ek op gaan? Nee, dat leeuwde ik net. Dat kon net. Het wie gewoon een fase van haar. Dat gie wel weer oer. Hoe jeder, hoe beter. Want we moesten zo gauw mogelijk weer trainen voor de Friesland Future Cup. Die dags hie ik de eerste paar uren geen les met Femke. Ik werkte me met moeite door een saaie les wiskunde heen en kon daarna mijn energie kwijt bij gymnastiek. Na jaren roen ik met Jacob naar ons vaste tafeltje in de aula. Grappig hoe gauw we ons eigen plakje vonden. Daar zou ik de komende jaren de pauzes met Femke, Merel en Jacob terugbrengen. Ik nou ziet Merel al op ons te wachten. Zo jongens, mooi te sporten west? Vregen ze. Ja heer, woon vanzelfs, zei Jacob. We hadden dat teamke van Jelle maar volleybal even oprollen. Oprollen? Het wie 8 zoon, verdiegen ik uw team. Een verlies is een verlies, vond Jacob. Merel laken. Waarom binnen jongens daar toch zo fanatiek in? Wat boeit dat nou, wat er maar volleybal woon had? Was toch altijd winnen, vreeg ik haar vereerd. Wat is er oors zo'n spulsje? Als ik Biggelieks op tennissen zie het alleen nog voor het tennissen, dan hiek er gauw mijn nocht van. Het gaat om een winst. Dat zul dan wel, zuchtte Merel. Ik ken me er net drokken, maatje. Dat doch ik wel voor de toets Frans aast. Hopelijk is die werkelijk net zo heel lastig, zat Femke juist zei. Waar is ze eens? Vreeg ik. Ik zeg om je hinnen. Daar, flusterde Jacob, wiels de langs me wiesde. Bij die Oekraïense. Het wie verdorie nog wie rek. Ze zie het in de pauze gewoon bij die beide truttenbal, Nicole en Sanna. Ze wien het drok in peteer. Maar zaten Sjen het boek van skiertnis en pennen en papier bij de hand om notities te maken. Nicole hie haar laptop iepenslijn en wie schijnbaar wat onder het opzieken. Femke moest onder Willens luidje om wat Sanna zei. Wat maakt ze daar nou? Siester ik. Ze mooi zitten werd ze wel, vond Merel. Ik zit toch echt wel eens bij een oor? Dat is oors. Dit is verkeerd. Ik skot hollen. En hoewel Jacob mij Jim bezocht te houden, wie ik al oranje kwam en gie die kant op. Femke zeeg mij vast al uit een eerhoeke waar omkom, maar die krekt al wisse van neert. Hoi, zei ik, toen ik bij de traaie fam weer. Sanna en Nicole zegen op, maar Femke die nog hield dat ze gek wie. Hoi, zei ik nog eens tegen haar, loerde nou. Hi Jelle, wil je bij ons zitten? Vreeg Sanna. Wat? Nee, ik wil alleen nog wat om Femke vregen. Ik ben drok, zei die. Dat zucht toch? Ja, dat zil wel, maar ik vreeg me al, zullen we nou van een midden te tennissen? Ik verwachtte ze heel alweer een noas en kwaad antwoord. Maar dat voel wat daar. Dat ken het. Ik haal mij Sanna en Nicole afsprutsen. We zullen mij strijden met ons werkstuk en skiertnis ondergaan. Skiertnis? Ik dacht nou, dat hoeft toch pas na je wieken een keer al? Ze knikte. Ja, maar na je wieken heb ik al een toets wiskunde. Die telt 3 keer mooi. Dus daar moet ik mij echt een paar dagen heel nal op focussen. Dan kan het werkstuk skiertnis maar beter kleer wezen. Maar het tennis dan? Houd ik aan. Tja, ze lukt zo'n schouders. Ik ken maar één ding tegelijk doen. You play tennis? Vreeg het Sanna mij. Ja, maar Femke, antwoordde ik kwaad om mijn hoeken. Goed Cool. Ja, heel cool. Vertel dat maar om Femke. Eert ze mij in haar brabbeltaaltje antwoordje koer, wie ik alweer begon, om de veromreis naar ons eigen tafeltje, dat Merel en Jacob mij nieuwsgierig opwachten. En? Vreeg Jacob. Ik belofte del. Ze draait wel weer bij.
Heid zou je het pannenkoeken bakken, zijn specialiteit. Wat was erop? Vreeg toen ik thuis kwam. Dan kan ik er haast direct me halen in de supermarkt. Cheese, raap ik enthousiast. En voor het horen? Meer cheese. Net echt zoen, laken er. Maar kom goed, doma cheese, mem naturel met vruchtjes erop en dan een paar lekkere spekpannenkoeken van mij. Waarom ik net? Wie het om 6 uur, goed? Gies tussen terug naar mijn Femke te tennisjen of moet er studeren worden? Studeren, antwoord ik mismoedig. Ja jongen, dat jet ik bij het leven. Zaken gaan er van vermaken. Hokker vak? Ik bezocht het me in het zin te brengen. Hier ik lette deze week net een toets Engels. En dan oren weken die grauwe repetitie wiskunde, dat Femke het al hier. Alles en neer, zei ik dan maar. Oké, nou, maar gauw los dan. Eén keer op mijn eigen kamer, hier kliek wel heel net zo'n behoefte om een leerboek open te slaan. Van morgen hoefde ik dan ook net eens zo volle te dwaan. Alleen als wij maar een SO-maatschappijleerjaar zoeken, kan mij dat wat verkeerd uit. Maar op dat vak mocht er wel een onvoldoende staan zonder zitten te blowen, dat doorleef ik wel. Van de wissegiet zeg ik op magister. Samen wie het toch al je net. Op het meeste stie ik een saus of een zoon, meer is genoeg. Op gym zelfs een jongen, zulke zoon. Ik appte naar Jacob of het de jaren wat dwars zoenen, maar er kwam geen antwoord. Het zou toch net zo wezen dat hij ook al druk aan het leren wie. Het wordt hield iets slimmer. Merel ging ik al vaker op een serieuze tour en Femke wie heel dal een drama. Maar haar studieclubke. Ik gooide een tennisbaltje in de morgen en hij stuiterde samen waarom mijn sport al zien. Ik zou weer al in naar de training kennen, maar ik speel nou 1 keer het les met Femke. Soms gie ik maar een oor, Jacob biegeliks, maar die koerde net zo volle van. Het wie vervelend om te makkelijk te winnen. Jacob speelde liever voetbal, maar daar vond ik weer neer doen. Er zitten dan altijd van die klungels in die team die de wedstrijd voor die verprutsen. Dan hier zelfs 3 mooie goals maken, maar leert die flutkeeper de fjouwe terug en hier is nog verlen. Nee, dan koers beter tennisje. Alleen. Of heeg uit maar in je partner, in die is blind vertrouwen koerst. En vertrouwen die ik Femke, en zij mij ook. Doet ze haar geheim deze simmer om mij vertelde, wie dat net neert. Dat snapte ik dadelijk. Ik mocht het absoluut net terugvertellen. Dat hier ik haar wel 100 keer tas in matten. Net op squallen, net op tennis, net eens om in oren. Daar houd ik mij vanzelfs aan. Ik hier gewoon geen nacht om de leerboeken erbij te pakken en boette dan maar wat met mijn telefoon. Ik ging skofkelien de Toto-app ontdutsen, des die hield inzetten koers op tenniswedstrijden. Eens moest er 18 uur van wezen, maar op internet hier ik een manier vond om eromheen te kennen. Ik kreeg als welkomstbonus zomaar €50 en daar speel ik nog mooi. Ik weer nog dwaande maar het uitzieken van een wedstrijd dat ik jou op inzetten zoe, toen ik mem thuis kwam jaren. Zo rond voor de treppen op en gauw pakte ik het eerste de beste boek dat van griepen lag. Ze kloppen kreeg voordat ze erin kwam. Hoi zoon, heid zei dat je wel druk aan de studie wist. Hast je morgen een repetitie soms? Nee hè, maar een beetje vooruitwerkje ging ik weer, hugelde ik door de woorden van Femke te verheljen. Heel goed, mem strielen hielendal. Heid zei dat we oor een jelloere eten zullen. Kist die dan uit de boeken scoren? Tja wel maat denk. Mem knikte wakker en gier weer naar onderen. Sa, die wie ik weer blied. Ik gier weer om naar de app en zette een tientje in op Nadal. Ik zeeg naar de poster van hem die al jaren boven mijn bed hong. Rafael zou de wedstrijd aan zeker winnen, daar wie ik wist van. Onder het eten haalde ik de score stiekem bij, maar de mobiel op een scoort. Nooit Rafael de eerste set makkelijk woen hier, liet ik de telefoon maar een gerest het in een broeksboesterzakje. Nou het al haast net meer miskoen maar de extra centen, smakken de pannenkoeken mij nog wat beter. Ik skrokte ze zo gauw naar binnen, dat mem haar lood op afvregen, werd ik het te halen liet. Het tennisjen wist mem zeker. Doos sporste er gewoon weer uit. Hoe zit het er mooi trouwens?
Wanneer is het weer te spelen met Femke? Het is nevens mij al even lien, hè? Ze had Jerk al een hielskof net in West. Noeg je haar maar weer eens uit bij us te eten, worst? Zil ik dwaan, dit weekend zullen we weer te tennissen. Net dat zou ik zo afsprutsen wie, maar het maakt gewoon. Oké, mooi. Je bent een sangoe duo. Ze is voor us toch een beetje de dochter die wij nooit horen. Ze moesten eens weten hoe het werkelijk ziet met Femke. Mijn mobiel maakt een trilling. De app joeg een update. Je Rafael nou al woem? Dat wie dan wel heel kwaad om mijn hoeken in de tweede set. Ik zie er gauw op het schermpje, maar schrok doe. Achter Rafael zijn namen staan de 3 letters. Op. Ik klikte gauw op het laatste tennisnijs. Blessure dwingt Nadal tot opgave, stier er als kop. Wat is er, Jelle? Zit nou op die mobiel te zien? Net onder het eten nou. Dat hien wel al praat, zo hard. Rafael had een blessure, stammer ik. Spietig, maar nog geen reden om de mobiel erbij te pakken. Kom op. Ik stuts de mobiel weer in de boezem. Rafael blesseren en 10 euro naar de bliksem. Wij maar ege enthousiaste klossing. Tassen op de tafel. En zo. Een collectief kreun kwam uit 23 molen. Waar straks ook al een repetitie, meneer? Bezocht in je vader nog. Een repetitie en een SO op 1 dag kan prima, vond Wijma. Ik ga je maar 4 zijden huiswerk op, jong. Als je hem dat gewoon leert, is er niet onderhouden. Doe maar jongens, pen in de oorslag. Vraag 1. Omschreeuw in die eigen woorden het begrip cultuur en jou daarbij 2 voorbeelden. Cultuur. Hopelijk stwaar ik naar mijn bletje. Ik krabbel er maar wat onzin antwoorden op. In de hoop dat het mij een 5 of een 6 voor de moeite bracht. Zo net, dan moest ik ook dat cijferletter maar weer een keer ophellen. Uit mijn eerhoekenwaai zie ik een tel naar Femke. Ze wie druk aan het schreeuwen. Ze hier de stof vanzelfs weer goed leert. Soms wie dat net zo min betocht, maar ze moest het net uitdrogen. Voordat ze het in de gaten hiest, was het een nerd, like als Sanna. En waar hoe dat nou? Na de les keert ik Femke aan, wat we onze eigen wegen naar verschillende vakken gaan. Hoe gaat het? Vreeg ik haar. Ze strielen. Ja, goed. Het zijn ik wel heel makkelijke vragen. Ik bedoel, wat is cultuur? En dan ook nog in eigen woorden. Ja, mooi wie dat, liegde ik. Sis, mijn ouders zijn dat je dit weekend maar weer eens langskomen moest om bij ons te eten. Misschien nog het tennisje? Spelen ze liever op sneeuwen of op snij? We kennen ook beide dagen van. We rennen wat achter in uw training. Poeh, dat is heel aardig van Harren, maar dat zit er ook dit weekend net in, ben ik bang. Dat werkstuk van skiertnis is echt een protte werk. Ik zou daar ook maar vast om beginnen als ik thuis weer. We doen het te jaren, zou ik samen redeneren. We werken te jaren aan het werkstuk, na de training of de voor. Maar dan mag je toch nog beginnen? Ja, nou, dan kun je me mooi op wij helpen. Of net soms. Ze laken ze weer. Dat zou het wel wollen. Ik hou het ontnood aan met Nicole en Sanna dien en we rennen mooi lik op mijn oor. We zullen het dit weekend aanmaatje. Dus nee, dus is het zelf dwaamatten. En tennis? Vreeg ik van de wissegiet. Ze skot hollen. Het viel de vernederend om in orde te vertellen dat Femke net komen kon. Ik maak er maar van dat ze al orenplannen hier. Eens wie dat ik zei. Plannen zonder mij. Hij de mem die in de locht te hoor, maar ik begon me leuk te maken. Die ik verdorie het vaststel om te jaren te leren, wies de Femke dat gewoon wij aan. En weer vanwege die Sanna, die trut. Wat die is hier eens? Koer ze net waarom naar haar eigen loon? Dan gie ik maar alleen nog te tennissen. Als ik prof worden woe, koe ik het trainen net altijd afhangen litten van mijn tennispartner. Toen ik de baan opkwam, groette Stefan mij. Ah Jelle, daar wist weer. En Femke? Die had al een tijdje net zien. Ze komt na je weken weer. Ze mag nou leren. Ja, de grote squalle. Die had al een protte carrière de nek omdraaid. Stefan knikte bedachtzaam. Geen probleem voor zelfs, maar ze mat ek wel net te vaak missen.
Ja, maar willen de Friesland Future Cup dit jaar spelen, nou? Wij willen de Friesland Future Cup dit jaar winnen, verbeter ik hem. Wils ik meer record uit de tas hellen. Treien. Het leven wie maar saai zonder Femke. Soms een paar maanden lien, waar Sanna en Nicole een studieclubje begon wie het dien mooie tennisje. Het hele winterseizoen weer verlengd gingen. En nou? Moest ik een nieuwe partner ziekje? Stefan hier zoks vaststelt, maar dat wou ik al eens net. Femke wie de beste speelster van mijn leeftijd. Wat koe ik zonder haar? Op een snijn stie ik op het punt om ek maar thuis te blowen, want ik ben naar de poster van Rafael zeg. Maar de voest omheeg liek het als zou er mij een klap verkeerpje willen. Just do it. Ik moest terugtrainen. Misschien kan Femke wel weer om. En oors moest ik me eerst ruchtje op mijn enkelspul. Dat koe ik geen kweer. Voor het dubbeljen kwam dan wel een nieuwe partner als ik een keer prof hier. Maar het liefst zou ik maar Femke de dubbel doen. Onder zie het mem onder koffie een boek op haar iPad te lezen. Ze zeeg op. Geest te spelen, zoon? Ja, Stefan verwacht het mij. Meestal jouwt er geen les op snijn, maar hij zei dat er joert op een club wezen zou. Misschien dat we wat om mijn backhandwerkje kennen. Oké. Mem zette haar koffiedel, dat wie een minteken. Wordt het hier net te volle? Ik bedoel, ik moet squallen en zo. Toen hast het maar druk. Ik helle mijn schouders op. Tennis is alles voor mij en squallen ken ik nog een keer net onderuit. Nee, dat bedoel ik. Ik kan van de morgen even op magisters jongen. Die cijfers binnen net geweldig. Net vervelend bedoeld, maar squallen is uiteindelijk wel wat wichtiger als het tennisje. Foute boel. Hoe kan mem soks nou zezen? Ik wil prof worden, dat weet mem dochs. Ja, en dat is ik hartstikke mooi. En wij stiepje daar erin. Maar dan moest die cijfers wel goed houden. Ze fronselen. Van nou gaat het nog krekt. Maar soiskes worden vanzelfs vieven. En vader sto het wist, bloes zitten. Do wist wat een Matthijsbaat is. Thijs is gewoon dom, oordeel ik. Mijn neef, wie 3 keer zitten bleun en doe verskwallen stuurt. Hij is hier ondal net dom, maar wel een beetje lui. En meer interesseren in, sociale contacten als in squallen. Sociale contacten, ik echt. In famkes, brodel ik. In famkes, ja. Niet het mis mooi. En maar tennis ook net. Maar squallen gaat altijd voor. Als het niet wordt met een tenniscarrière, dan kist je altijd weer omvallen op een studie en een vak leren. Wat als die knibbel bijgelijks minder wordt. Het wordt wel wat met mijn tenniscarrière, zei ik stoef, wielst ik de deur uitstapte. Die knibbel is best. Die docht heel nog in zeeën meer. Nog leeuwkoe met haar wudden fietste ik naar de tennisbaan. Zo Rafael doet er jong wie, ik zal lastig vallen wezen terug Madre Nadal. Vast net. En ik wist ook zeker dat onze klasgenoten van Doe nou nog graag met hem ruilen wonen, ik al hien ze op squallen volle betere cijfers hadden. Mijn humeur zakke nog verder doet Steven mij een stevige conditietraining joeg. Ik roem wel een jaloer over de baan zonder een bal te rijden. Maar ik liet me net kennen en die gewoon alle oefeningen. Uiteindelijk hier mij genoeg op beeld en spelen we backhand op backhand. Hut, slice, hut. Zucht er goed uit, vroeg Stefan Arin. Die spul gaat vooruit. Hoe is maar de knibbel? Beetje zeer, moest ik taai aan. Maar gauw wat koorts erop. Ik wil die uterus wat testen. Daarom de conditietraining. Wat zei de fysio? Dat het wel klaar komt, liegde ik. De bennefysio hier het wakker hoe rest gewoon, maar dat kon ik mij net permitteren. Nou, die backhand rent in alle gevallen als een tierenlier. Spijtig genoeg ken ik net hetzelfde van Femke zeggen. Die waard juist er behoorlijk inmaken. Ik schrok op. Femke? Inmaken? Ze wie hier te spelen? Ja, mooie vriendinnen. Ik wist wel zien dat Femke een paar maanden net tennissen hier. Ik ontplofte haast. Hield dit weer,
Hier ik haar vreeg om te spelen en hield hij werd het geëmel van nee, ik moet leren en er komt een toets aan en op dat vak steen ik nog maar een 8 en dat moet een 9 worden. En dan hier ze nou gewoon maar een oor spelen? Maar waar dan wel? Die nerds daar ze nou mee omgaan, zeg ik net zo gauw een record oppakken. De orendeis fietste ik nog lieke woest naar squallen. Hoe langer had ik er nooit dacht, hoe klotiger ik het van Femke vond. Ze hier me op zijn meest belje kennen dat ze spielje zoer. Maar nee, ze hier het sneaky dien, zonder mij wat te vertellen. Maar die mysterieuze vriendinnen van haar, vestingen van de tennisclub, die het haar dus inmaken hier. Dat zou ik genoeg op Femkes gebrek om training de laatste maanden. Die fammen koer ze jet iets altijd makkelijk aan. De squalwieken begon met biologie. Waar dat ooit betocht hier, wie ik net goed bij de holle. Vrouw Hartman wie was lieke fleurig en gie er eens goed voor zitten. Jimme witte wel dat het voor hier er weer omkomt. Ze wiesde naar boeten. De tijd dat alles in bloei stiert en er weer jonge bisjes bennen worden. Joet zullen wij het eens haar over het hoe en waarom. Slag je een boek maar iepen op het hartstek oor voortplanting. Een zucht giet er op de rondte. Dat koer er ik nog wel bij. Ik eger de klasse terug. Waarom ziet Femke alweer driftig notities te maken. Merel ziet er restig naast. Hien die twee soms te jaren te tennis in West? Nee, dat kon ik me net vaststellen. Ik kan Merel wel eens spelen, jongen. Dat wie meer huffen van de leuk. Nee, Femke mast een oren tennispartner ha. Zou ze soms maar een oor mooit van willen onder Friesland Future Cup? Wat een klote streek zou dat wezen. Voortplanting en seks binnen helemaal geen akelige of vieze wut. Die Hartman onder wielens restig verder. Het is heel gewoon en natuurlijk. Je me krijgen er alle jaren maar te krijgen. Kist het die nou misschien nog net vaststellen, maar ooit wil je mogelijk zelfs ek wel ben. Liek als je hem ouden ek ben haar wonen, je me binnen het libbende bewijs. Femke hier achter de bak stien. Ik kon haar net vertrouwen, dacht ik. Wilst vrouw Hartman haar praatje houdt. Achter me reg om te tennissen en naar je partner ziekje zonder het mij te vertellen. En dat wil ik er altijd voor haar wie. Ik hier zelfs haar grote geheim bewaren. Het nooit aan iemand trof verteld. En hoe bedanken ze mij? Door mij te verrieren. Dat is het, die trut. Vrouw Hartman kwam tot haar conclusie. Want nog een maand voordat je me ouden jem kregen, gingen ze seks. Een lood van alle keer giet door de klasse en ik raap de boppen uit. Net alle jaar! Net alle jaar, ja? In één klap wie het stil. Elke nien zich om naar mij. En vrouw Hartman hier een glimp om me moelen. Het spiet me om het te sissen, Jelle, maar ik dien orden haar doe seks houden. Oors, zie je net? De klonk wat zenuwachtig luidje. Femke die vast ek mooi, dacht ik nog. Daardoor ontplofte ik definitief. Maar net alle jaren, zei ik skel. Net Femke haar orden. Vrouw Hartman zich skrokken. Jelle, wat zei ze nou alle jaar? Nee, schreeuwde Femke. Maar het wie te let. Ik kon net waarom. Femke haar orden net, zei ik, want zij is adopteren. Van het een op het andere moment wie het een chaos van je welste. Femke stwarme mal goelend het lokaal uit en Merel vleeg haar dadelijk achternooi. Vrouw Hartman raap onderwils. Wat, blinder, wat is hier aan de hand? Femke is adopteren, herhaal ik, zei efter nou. Nou, en? De wie net volle van vrouw Hartman haar fleurige zoer. Dus, dat klopt net. Wat je zijn, oorden. Jemig man, raap Bastiaan in mijn richting. Dat zou toch net zomaar? Lul. Bastiaan, sokken wurdenbroeken wie je net. Vrouw Hartman knipte 2 keer maar de vingers. Al je restig bloeien, lees zelfs het hartstik maar terug. En do? Ze wiesde maar een uitstutsen eren naar mij. Do komst mooi. We hinnen, vreeg ik tussen brutaal en bange zien. Hoekstra. Kom erin. Vrouw Hartman hier mij zuiver door de gong sleept en trouwde mij nou de kamer van de conrector in. Die zeeg verheerd op door de ruzeeg.
Jacqueline, sabatiet al troubles met de jeugd? De week is amper uit aanzet. Dit is Jelle Postma uit IND. Nou, vertel me wat er nieuwsbad is. Hoekstra zegt mij vregen doen, maar ik treuzelde schijnbaar te lang, want vrouw Hartman die het wordt al van mij. Jelle raapt nies in de klasse dat Femke Wieringa adopteer is. Femke is door Goelentaat lokaal uitvlijn. Zo, zei Hoekstra. Hij schrok zat de Sjen net al te bot en zeeg mij kalm aan. Sister is Jelle, waarom zeidest u dat? Omdat het wier is, antwoord ik. En hier Femke die dat vregen? Om soks lood op om iedereen te sissen? Dat net, maar de les gaat over voortplanting en... Ah, Hoekstra stut zijn hand op. Ik krijg er al een beeld bij. Dank Jacqueline, ik handel je dit verder wel aan. Je doe maar waarom naar de klasse, dan praten we in de pauze verder. Zonder nog een woord te sissen, ging vrouw Hartma voort. De deur voel mij een klap achter haar dicht. Dus, Femke is adopteren, zeidest, vreeg Hoekstra interesseren. Dat had ze die zelfs verteld? Ja. Wanneer dat? Hoekstra pakte er pinnen en papier bij. Ik dacht nooit. Een Ierlien of zo? We zitten toen nog op de basiskwallen. Haar ouden hien het haar door krek verteld. Hoekstra knikte betochtzaam. Dan moet hij een wel goede vriend wezen, als ze die erover in betrouwen neemt. Ja, zeker. Al is de laatste tijd minder. Ze wil net meer met tennisje. Hoekstra zich op van zijn papier naar die draai. Net meer maar die tennisje, werd heller. Dat is echt vervelend. Eindelijk er is iemand die het mij begreep. Dat is het ek, meneer. En toen kwam ik erachter dat ze mij een oortennissen had dit weekend. Misschien ek wel vaker dan een keer. Achter die regel, zei Hoekstra, wilst er weer ons zijn briefje werken. Precies, meneer. En toen was het onder de les leuk en raaps dat ze adopteren weer. Zo is het gaan. Tevreden leunde ik achterover, wilst Hoekstra zijn ondertekening aanroenen. Zonder op te zien, zei er een... Jelle, zug eens achter die. Ik zei om, maar er wie neer te zien. Vregend draaide ik de holle weg naar Hoekstra, die het kleer weer met zijn briefje en het mij oerjoeg. Hij zeeg mij nou strekerig doen. Achter die is het god van de door. Ik wie te verbuisteren om te reageren. Jij is me net? Opdonderen. Ik ken waarom naar de les, piep ik uit. De les? Hoekstra zijn lood gie de hecht in en hij primkerde een vinger in mijn richting. Toen giest op slag naar Hoekstra en juist dat on in orden. Hij wiesde naar het briefje. Pas nou lees ik wat erop stier. Jelle is joet naar Hoekstra stuurd en werd morgen pas weer op squallen verwachten. Ik wacht je op een telefoontje van jou, conrector Hoekstra. Maar, begon ik. Ik kreeg de kans net. Hoekstra praatte eroverheen. Dood denkst thuis maar eens goed oor die zonde naai. Versprees geen geheim van die beste vriend, best het wies. Best toch geen lieds bij hem meer? Lokkend reed ik op een fiets naar Hoekstra. Geen lieds bij hem meer, nee. Waarom zei elke niet aan dat? Oké, het wie een rotstreek die ik Femke flikt hier, maar wie zei dan safvolle beter? Een beetje achter me regen om mijn oor te tennissen gaan? Ze liet me gewoon stikken. Het wie nog van jou wat zien toen ik de fiets in het hok zette. Eerst hier ik nog van Doelwest om wat om te fietsen en een mooie smoes te bedenken. Maar toen kwam het briefje mij in zin. Hoekstra verwacht een telefoontje van Heid of Mem. Dan koe ik beter naar Heita, die wie meestal wat milder. Hij ziet mij een bakje koffie erbij om een document te tikken. Jelle, bist er al? Wat is er? Bist ziek? Zwaaiend joeg ik hem het papiertje van Hoekstra. Hij lees het gauw terug, klapte de laptop dicht en dirigeerde mij naar de bank. Zit het maar? Zijn stem klonk stranger als dat ik van hem wend wie. Ik vertelde hem wat er bad wie en ik dat ik weer wel een reden hier om leuk op Femke te wijzen. Hij harke geduldig om te kleer wie. Dat is het, vreeg er doe. Ik bedoel het net zo, zei ik nog gauw. Waarom die sto het dan?
Ik wie leuk. Ja, ja. Heid lieke mij hemzelf in gedachten. Ging nou eerst maar naar boppen. Mem komt joh het betiet thuis om een oren twa. Dan bedenken we wel wat we verder dwaan zullen en bel je weer ek die corrector. Hij skot holle. Een minnebeurt jelle, dat hie ik net van die tocht. Het waard een lange, verveelzame dag. Stom wie dat. Als ik op squallen ziet, koe ik net wachtje eer ik weer naar huis koe. En nood ik thuis wie, woe ik dat ik gewoon op squallen ziet. Ik woe bij mijn vrienden wezen, bij Merel, Jacob en Femke. Uit leukes en verveling zocht ik op de Toto-app de wedstrijd van Djokovic op. En zette al mijn oorbleune centen op hem in. Het wie haast €25, maar Djokovic zou net verliezen. Dat bestier gewoon net. Eén keer kwam Heid even boppen om het hoekje zien, maar hij zei niet. Heid en Mem namen altijd alle besluiten te jaren, dat hij wachtte op haar. Om 2 uur jerde ik haar het hiem opkomen. Ze kwam net lik als oren dagen dadelijk boppen, maar pas na een jel uur. En te jaren maar Heid. Ik zette me schrap. Ze kwamen erin, maar kreeg zo'n blik in de egen als de dag dat ze mij vertelden dat uw hond bozo stoon wie. We gaan maar die corrector bellen, begon Heid. Toen hast mij van de morgen in elk geval de wereld verteld. Dat wie goed van die. Tja, zo volle elkaar hier ik net hoorn. Oors hier ik het echt wel van me houden. Wij binnen wel heel bot teleursteld in die Heid verder. Toen hast het betrouwen van Femke schijnt. Dat hier nooit matten. Net op deze manier. Als er wat is, des te me omrinst, dan kist altijd bij u komen of oors bij de mentor op squallen. Maar doe kist zelfs net zomaar van alles door de klasse razen. Ik denk dat het Femke een heel soort vertriedien had. Ik begreep van Hoekstra dat ze goed naar huis te gaan is. Dat is zeer. Hoe is nou maar haar? Vreeg ik ze heft. Mem nam het oer. Dat weten we net. Het liep dus het beste dat ze nou voor dadelijk die kant op giest. En had die een excuus ombiest. Ik voelde me ongelukkig bij die suggestie. Ze wou me nou vast net zien. Mem haar stem klonk beslist. Dat is on haar, net on die. Fjouwer. Ik giet erin naar Femke en die. Zo zoek me wat meer tijd om goed na te denken over wat ik nou precies sis zou. Maar doet ik één keer voor haar een huis stie, wie ik nog net volle verder kan. Ik hoop maar dat er geen thuis wie, maar dat mocht net zo wezen. Er kwam al gauw in onderdoor. Het wie Femkes mem. De eigen reet van het goal. Ik dat nog. Hoi, vrouw Wieringa. Is Femke er echt? Ik zou zien dat ze maar die praten wil, zei vrouw Wieringa kwaad aan. Ze liet me boeten staan en die de deur werd heel dicht, als om duidelijk te maken dat ik net zomaar meer welkom weer in haar huis. Ze stommelde de treppen op in de richting van Femke haar kamer. Ik hier daar vaak west, maar de laatste keer wie al een paar maanden alleen. Zou ze daar nou alles verloren ha? Zou ze de poster van Serena Williams van de wand halen ha? En een van Einstein ophangt, denk? Of een oren-nerd? Daar wie het uiteindelijk allemaal begon. Na een minuut van bang wachtjen, jij ik 2 personen de treppen aankom. Ik verwachtte dat het Femke wie, die mij haar mem naar onderen kwam, maar het wie meneer Wieringa. Hij zeg maar serieus. Zat ik hem hier en dal net koe. Normaal wie er de fleurigste man van het dorp. Ik kom er maar even in, Jelle, zei de verzeeft. En hij wiesde naar de kamers door. Ik traapte in het halsje automatisch de schoon uit. Zo hier ik het hier altijd in, alsof het mijn tweede huis wie. Vrouw Wieringa ging me voor naar de kamer. Femkes Heid kwam achter me jongen. Krek 2 oppassers in de venzenis die mij naar de cel brachten. De klok in de kamer sloeg 3 keer. Shit, dacht ik. Ik nog eens geen tennis joet. Stefan zou hem wel afvregen, werd ik dags bleu. Femke haar mem pakte poes Popke van de bank en wiesde mij het vrijkomen plak. Popke zag miauwend een oorplakje op om te sliepen. Wilst ik zitten hier, stil.
Femke is nogal oestuur nou. Ze wil net maar die praten, zei vrouw Wieringa zat de Sjen weer rustig. Ze had dus verteld wat er van hem een bad is. Ik knikte. Ik hier in elk geval mijn best dingen. Daar kon hij de mem niet van zeggen. Het spijt me, zei ik simpel. Ik wil leuk op Femke en doe flopte dat eruit. Dat ze adopteer is, zei meneer Wieringa. Ja, dat ja. Wist er wel wat zoks budget, vreger inkringend? Ik leer de vraag op mijn inwerkje. Dat budget dat je hem ois net haar orden binnen, zei ik stadig. Nee, dat budget het net, zei er kalm. Sjoch, Nora en ik wonen al heel lang bij haar, maar dat slag maar net. Toen hebben we ons onmeld als adoptieouder en kregen we op een dag de zorg van Femke. Het wie de mooiste dag van ons leven. Wat is er met haar echte ouders bad? Vreeg ik. Ik bedoel, nou ja, de biologische. Dat gaat hij niet om, voel Femke haar mem leuk uit. Haar man lag een hand op haar eeren. Rustig maar, Nora. En dan meita. Maar ze had wel gelijk, Jelle. Dat gaat hij niet om. Het gaat alleen nog uw eigen huishouding, dus uw twaan en Femke wat om. Wat ik alleen nog zeggen kan, is dat Femke voor u het mooiste geschenk wie dat we maar krijgen konden. Ien dat we al geen rekken meer maar houden. Vast weten, wij binnen wol haar ouden. Misschien net biologisch, maar wol mooi is het en ziel. Vrouw Wieringa begon zelf te gaan en haar man wreeuw haar leefdevol terug het hier. We hadden zo goed mogelijk dienen. Doet we het Femke vertelden wie het. Hij tutte de lippen en blaasde even. Dat wie dreig, voor u alle draaien. Maar ze docht het fantastisch. Ze wil nou dokter worden, om onvruchtbare maalje en vrouwje dags om een baby te helpen. Meneer Wieringa begon ek te slokken. Dat vinden we zo prachtig. Ze werkt het zo hard op squallen om daarvoor later verder studeren te kunnen. Beskammen roen ik weer naar huis. De woorden van Femke haar huid en mem wie in een hut omgekomen. Ik ging nog eens sorry zijn, wanneer haar mem op een nij naar Femke haar kamer gaan wie. Ze kwam skotholend weer om. Femke wil me net zien. Doet ik thuis kwam, wie houdt je rappels ontskielen? Hoe giet? Vreeg er kwad. Ze wil net maar mee praten, antwoord ik. Maar haar ouden wel. Hast je een excuus om ben? Wel 3 keer. Misschien was het nog wel 3 keer doen. Misschien nog wel 30 keer. Dat is dan maar zo. Doe wist dat je het behoorlijk verkloten hast, no? Zulke woorden beroekte Hoyt alleen als er echt leuk wie. Ja, Hoyt, zei ik dimmen. Ik weet het. Mooi zo. Dan beziekst het mooi maar weer. Ja. Ik zeg om je heen. Waar is mem? Hoyt gooide je rappel in de pannen. Op squallen. Ik zeg verheerd. Op squallen? Hokkersquallen. Die squallen. Die conrector, Hoekstra, wil graag eens face-to-face met een van u praten. Met een beroerd gevoel zet ik de oren thuis mijn fiets in het rek. Schouw zeg ik om je heen. De squallen liek in niet wel een plak te wezen dat ik net langer thuis hadden. Maar misschien hier ik dat wel nooit thuis had. Hier ik beter zitten blijven kunnen in groep 8 van de basissquallen. Daar winnen we gewoon aan het knikkeren in de pauzes, in plak van aan een tafel zitten te praten. Daar winnen we na squaltijd gewoon vrij, in plak van gedocht mijn huiswerk. Eens wiet je maar kloten. Ik wie blied dat ik een bekend gezicht zeg. Jacob kwam krek naar mij om. Ik begroette mijn vriend en ik enthousiast. Yo, Jacob, blied je te zien, man? Scott Holjend zette zijn fiets te plak. Wat een rotstreek, zei er alleen nog maar. Tja, ik hier net verwachten dat zijn verhaal net verder verteld worden zou. Net doe ik nog eens, zucht ik. We ben vrienden, nou. We binnen vrienden, ja, maar Femke is ek een vriendinne, zei hij vol. En vrienden doggen soks net. Als ik daar wat geheims vertel, klap staat toch ek net samen terug? Nee, verzels net, verdiege ik mezelf.
Het wie gewoon stom. Het spiet me, maar het is nog een keer bad. Ik ken er nou niet meer ontwaan. Jacob liep maar heel uitjoegen. Merel is echt leuk. Die wil even neer maar die te krijgen ha, zei ze juster. Met pine en moeite kwam ik de eerste 2 lessen terug. In de pauze ziet Merel bij Femke en de studieballen. Ik wist wat mij te dwaan stier als ik dat shitgevoel ooit kwijtraadje woor. Ik stapte er maar grutte passen op af. Femke, ik wil maar die praten. Ik net maar die, kwam er dadelijk een antwoord waarom. De rest van de groep ziet er maar stil bij. Het spiet me verschrikkelijk. Het wie stom. Ik zou het graag waarom draaien willen, maar dat kan net. Nee, dat kan net. Liep je nog maar rest. Femke, bezocht ik op een ei. Het had geen doel, Jelle, zei Merel. Ze wil niet met je praten, volle Sanna aan. Het is beter dat er even alleen al is, roen Nicole het peteer oor. Het left hiek ze alle 3 vregen, werd ze haar wel net maar bemoeiden. Maar dat liep mij nou net zo tactisch. Ik moest het eerst maar zo litten, hoe ellendig als dat ik vielde. Aan het eind van de dag gingen we weer biologie. Ik hier daar de hele dag in aansjongen. En bij het ingaan van het lokaal viel ik nog meer als bij de orenlessen de egen op mijn rugte. Ik zie het naast Herman, die het al zo ongelukkig zag. Alsof mijn misdier als een besmettelijke ziekte ek op hem oergien wie. Gelukkig zag je er neer bij. En ik kreeg al wat hoop dat ik nou misschien het slimste haan hier. Nog 1 uur, dan mocht ik naar huis. Misschien wie morgen elke keer mijn stommiteit wel weer vergeten. En wie er een nij drama dat we eens op rug komen. Mijn optimisme hier liek wel eens boeten vrouw Hartman rekenen. Ze tikken 3 keer strang op haar bureau en het wie op slag stil in de klas. Doe knikte ze bemoedigend naar Femke, die toe kwam. Elke nien houdt de zieken in. Des die ze dan, zenuwachtig. Hoi, hoi alweer. Juster wie het een stomme dag. Er wordt in de les zijn dat ik adopteerde ben, en dat is ik zo. Toen ik nog heel liets wie, nog maar een baby. Hoe en wat, gaat geen wat om. En ik wil er verder ek net op praten. Dus stel me geen vragen. Ze zeeg naar vrouw Hartman, die het haar een kwart knikje joeg en zei nog: Ik geloof dat de les daar ook giet. Dat klopt het, Femke, dank je wel. Du bist heel dapper dat du dit voor de klasse zo goed uitlijn hast. Daar hast ik heel nou gelijk. Het giet verder geen 1 wat om. Maar daarom is het nog wel een onderwerp van biologie. We komen namelijk ek in het Bisterrijk alle mogelijke soorten van adoptie zien. Wilst vrouw Hartman haar les uitdraaide, schrompelde ik bij elk woord verder in de oor. Ik moest boeten van mijn vergriep. Dat weer wel duidelijk. Onderwijs naar huis kwam er zomaar een trieste gedachte bij mij op. Femke en ik zouden nooit weer vrienden worden. Ik hield nou toch dat haar hudde leren een fase wie. Maar dat wie net zo. Ze wil letter studeren en dan dokter worden. Nou, hoe lang moest iemand die dokter worden wel net naar squallen? Ze zou wilst vast net volle tijd hebben om te tennissen. Dat hier ze nou al net. Net bij mij in elk geval. Dat stutst nog het meeste. Maar waar hier ze sneu nog spelen? Ze grinig kwakte ik mijn fiets in het skorken. Oké, ik hier een fout maken. Dat snapte ik zelfs ook wel. Maar soks koer doch rust een keer barren. Verzin ik daar dan de deerstraf voor of zo? Binnen ziet een huid mem op mij te wachten. Er stien 3 kopjes thee op een keukentafel. Dat was zij net volle goeds. Daar is zoon, geen zitten, zei hij. Ik die wat er van mij vregen. Wij worden eens maar die praten, zei mem. Serieus praten. Ik had dacht zijn dat het me spiet, zei ik. Net daarover. Of ja, ik weet wel. Ik heb juster maar die conrector sprutsen, Hoekstra. Het wie een lang peteer. Ze nam zenuwachtig een slokje van haar thee. Maar het kwam erop del dat het net goed giet op squallen. Valt wel wat daar, vond ik.
Valt net daar, patste hij tegelijk hinne. Hij koer dan samen in een strang wezen, als ik mem of hem tjenspruts. Waar die cijfers dus goed besjoen, die zak je hield iets verder. Nevens Hoekstra stiest voor het komende rapport al op 3 onvoldwaan. 2, zei ik dan mijn verdiegening. 3, dreest het cijfer van die laatste SO-maatschappijleer waarom kriegest, zei mem. Hoekstra had het mezelf zijn. Shit, die hiek dus verprutst. Op maatschappijleer kist net zitten blowen, zei ik wiesnozig. Maar op die orenvakken al, nam hij het weer over. En trouwens, die cijfers binnen sowieso net goed genoeg. Als je er net harder om loekst, bloost het oren je wol zitten. Als een valse start maken op een middelbare school jelle, dat is vervelend. En dat loeken wij ons persoonlijk ook aan. Wij hieren er wat meer bovenop zitten matten. Misschien hebben we die net genoeg gepusht. Hieren we toch dat je zelfs wel het heft in handen nemen zoest. Daar best nou grut genoeg voor, dachten wij. Eens wil er zeggen dat ik nog maar een liets ben, skeert er om me heen. En dat alleen vanwege een paar minder cijfers. Er binnen belangrijke dingen, bezocht ik nog, maar huid kappen mij alweer aan. Daar willen we het ik maar daar gaan. Sjoch, die tweede rapport liep een neer en naai. Dat is al net meer te redden. Voor de derde verwachten wij een serieuze verbetering. Daarvoor moest je een studie. Die mem en ik hebben besloten dat je om die tijd net meer naar het tennissen giest, waar hij Stefan niet zou bellen. Het is net eerlijk, Rafael. Ik bal hem mijn voest, krekt als mijn held op een poster. Nou in een huid mem mij het enige leuke in mijn leven echt nogal pakt. En waarom? Alleen maar vanwege die stomme squallen. Begrijpen ze dan net dat net elke eerste studiebal liek als Femke, Nicole of Sanna wezen koer? Voordat ik mijn cijfers ophellen hier, wie het zat 2 maanden later. Ik kon dus net zomaar een paar maanden tennislessen missen. Hoe zou het dan maar de Friesland Future Cup komen? Ik kon me er net aan zetten om mijn studieboeken iepen te slaan. De situatie wie hopeloos. Om de zinnen te verzetten, iepen ik de Toto-app en zeeg dat Djokovic zijn wedstrijd onverwachts verlen hier. Al mijn zinnen kwijt. Gauw stwatte ik een nijbedrag. Mijn gelok zou doch wel een keer draaien. 5. De dagen en weken sleepten hem maar terug. Elke keer werd die ellende van wiskunde, Engels en skiertnis. Van huiswerk maatje. Van net tennisje maaien. Er wie hielendal niet meer om. Gelukkig dienen de meeste bijen op squallen wel weer normaaltje mij. De storm over mijn stomme actie wie wat lezen gingen. Nije ruzies waren uitvochten, een steltje in uw klasse die och zo verliefd, en er wordt kletst over meneer Van Beek, die een nije vriendinnen hier die lieke goed zijn dochter wezen koer. Het hele adoptieverhaal van Femke wie wat voortzakken. Maar Jacob kon ik wel weer goed opzitten, en ik Merel maken net al te volle stiekelige opmerkingen met mij. Maar Femke zelfs, hier klikt wel eens haast geen contact meer. Ze negeren mij meestal, en als we allemaal op praten, wie het maar hoe vlakkig. Haar fanatieke studeren heeft succes. Bij het oplezen van de cijfers wien het bij haar alle jaar 8 en joches, soms zelfs een 10. Ik kon het kreks een beetje op saisjes houden. Het kon wel eens kiele worden, maar het slagen mij gewoon net om me echt hard huiswerk te zetten. Liek als altijd fietste ik alleen nog naar huis. Ik wie me wurg en hier nergens meer nog doen, nou ik net meer tennisje mocht. Het wie al een maand alleen dat ik voor het laatst op een baan stier. Ik vond de dagen zo hielendal net leuk meer. Al die elke keer krekt of alles verder nog hield het hetzelfde weer. Huid stier dan ik weer gewoon in de keuken toen ik thuis kwam. Ha, die zoon. Joet is het weer eens tijd van lekkere pannenkoeken, dacht ik zo. Wat was erop, ha? Maak het niet uit, zei ik. Zie je dan? Vreeg ik terug. Whatever. Ik ga naar het huiswerk. Oké, succes. Hij knikte me ta. Hey, en kop op, hè? Zonder hem te antwoorden, ging ik de treppen op. De 14 treden naar boven vielen alle jaar leeds weer om. Niet liep meer makkelijk te gaan. Wat een shitleven ha ik eens,
Het enigste wat me nog wat willen bracht, wie de app van Toto. Nou ja, willen, spanning meer. Ik hierde de laatste tijd best wat centen mooi vergriemd. Maar dat wie ont ik ek wel pech aan hier. Dat Rafael Krek doe een blessure kregen, dat hie ik dus ek net weten ken. Of dat Djokovic zomaar verrassend die wedstrijd verleer. En letter nog een paar van dat soort misslagen. Bij eindje besluit verleer ik meer dan dat ik won. Ik hier lezen weer een paar tientjes op een app zetten matten. Mijn bankrekken rekken aardig leeg zag. Maar ik moest het verlenen hield weer omwinnen. Ik wie zat druk met het ziekje van een goede wedstrijd om op in te zetten, dat ik net jet hier dat mem thuiskomen wie en voorten dadelijk boven kwam. Ze klappen aan en kwamen erin, wielst ik nog op bed lag met mijn telefoon. Hoi Jelle, hoe is het? Ze klonk me viesten te fleurig. Daar hie ik heel een dag in nacht door. Min, zei ik dan ek. Het wie geen legen. Squallen? vregen ze. Alles, antwoordde ik. Ze zwijden. Dat woe ze net jaren zelfs. Ze wil jaren dat het tiptop oké met me gie. Dat ik de joggers onin riege en dat alles nou op zijn poortjes te lonen kwam. Maar dat die het net. Uiteindelijk terugbrudt ze de stilte. Wat dochst? vregen ze. Nee, neert. Even 5 minuten pauze, hoor dat? Ja, heer, vanzelfs. Hij had ze laatst pannenkoeken bakken. Hij vreeg hem oor, was to erop haar worst. Maak het neert. Dat had ik hem zelfs ook al zijn. Mem gooide door een orenboeg. Jelle, als er wat is, dan kist het mij gewoon sissen. Wij binnen die orden, wij steen aan die kant. Er is neert. Ik luts maar mijn moele. Dat geëmel van mem maakt mij maar zenuwachtig. Wat zou er wezen matten. Du bist zo stil, zo zonder energie. Zo kennen we die hier dan net. Je hebt mijn tennisje nog oppakt, zei ik maar inhouden leeuwkes. Ze zuchtte. Wij willen dat je wat beter in bijs dorst op squallen. Verdiegende ze haar een actie die het net te verdiegen in weer. Als je dan die cijfers wat ophellest, dan komt het tennisje vanzelfs wel weg. Lip maar, zei ik zinnig. Het heeft toch zo geen doel meer. De Friesland Future Cup ken ik wel vergeten. Ik ben er net klaar voor. Boven dat ga ik voor het dubbeljen ek heel dag in partner. En die ken ik nou ook net ziekje, dat ik net meer op een club kom. Het stelt al je niet meer voor. Zat bij mij er al zei, ik werd dus geen profspeler. Dat ga ik nooit zo Jelle, zei ze zeft. Ze zeer ongelukkig om haar hinnen in mijn kamer. En haar eergevoel op de morgen poppen mijn bed. Hé, die poster van Nadal, waar is die? In de prullenbak. Joet of moon gooi ik me rekken erachteraan. De volgende dag zag er weer precies hetzelfde uit. Dezelfde stomme lessen en dezelfde stomme leraren. We hingen een SO Engels en het wie weer een verrakseling. Ik hier juist er wel bezocht daar wat van te leren, maar het slag me maar net om te focussen. Een nieuwe onvoldwaande zou me nog meer in de problemen brengen. Maar wat kon ik eronder aan? Waar leerde ik nou eens voor? Ik wil mijn hele leven op proftennissen worden, maar nou moest ik dat opjaan. Het zou toch net barren. Ik wie net goed genoeg. Ik heb training nodig, die ik nou net kreeg. En dan mijn zwakke knibbel nog. Het wordt hem gewoon net. Liek als altijd wie de biologieles van mij het slimste. Net van Femke. Die hong mevrouw Hartman haar lippen en schreeuw heftig mooi, wat die ik zei. Nou ik wist dat ze letter dokter worden woe, snapte ik dat beter. Femke hie een dream en van de vakken die daarvoor wichtig wienen, die ze extra haar best. Als ze me dat nou gewoon zijn hier ik dat wel begrepen. Ik jongens ek een dream dat alles verwikken moest, want ik net meer mocht. Maar ze hield me nooit verteld. Waarom net? Dan hie ik ek net. Jelle? Ik waard wekker uit mijn tenzen en zeeg op. Ja? Vrouw Hartman stier ongeduldig voor de klasse te wachten. Wat is het antwoord? Elke nie zeeg mijn jongen wilst ik stammeren. Wat weer de vraag ik alweer? Wat is fotosynthese? Zei vrouw Hartman heel precies. Weet ik net, maakte ik taai aan. Doe hiest het van jou leren matten. En ik had niets nog eens uitlijn.
Ik helle mijn schouders op. Ik weet het gewoon net. Ik voelde mij alsof ik elk moment goelen koe. Vrouw Hartman zeeg me nog eens erg denkend om en maakte een notitie in haar grote boek. De pauzes wien het Sint-Wurg hielendal een hel. Merel hier haar definitief omsletten bij het groepje van Femke, Sanna en Nicole. We kregen er een staffeltje een paar jongens van waarom. Vrienden van Jacob zijn voetbaljen. Dat wie dan ook het enige dat ze op praten konden. Het schijnde dat er elke dag wel een wedstrijd op televisie wie. Hoe tennis hingen ze het nooit. En ik voelde me helemaal buiten het groepje staan. Jacob gie ik vaker nog op in het geëmel over Champions League en Nations Cup en weet ik het al eer. Eens wie neert op squallen meer leuk. En thuis wie het al net volle beter. Houdt de mem die in een likke fleurig, maar wat hiek ik eroon? Tennis wie alles voor mij en dat hien ze al pakt. Vonden ze het dan vreemd dat het neert me mislagen? Op een dag in april vond ik ze achter haar laptops. Ze werken joet allebei de thuis en zegen tegelijk op. Ha, die Jelle, zei hij. Kopje thee? Nee, ik moet leren. Oké, zoon, succes, raad mem. En dat wie het dan weer. Ik gie de treppen op naar mijn eigen kamerke. Daar kon ik dan in elk geval een paar uur restig terugbrengen. Als ik me dan toch zag kloten vielde, wie het me beter om alleenig te wezen. Ik pakte de telefoon erbij en zeeg dat mijn budget op Toto alweer haast op wie. Ik moest maar wat extra centen nog maatje, zodat ik de joert inzetten kon op een tenniswedstrijd van spelers dat ik ooit heel dag in doel hier. Tja, wat kon het mij ook alweer nog verrekken. Vat ik er een tak aan, gie onder de bel. Ik jij dus mem iepend aan, maar kon net verstaan wat er zijn waard. De stemmen van de bezieker kwam me ergens bekend voor. Het klonk als een famke, als misschien een jonge vrouw. Doe kwam mem naar boven en klop op mijn door. Ik klikte gauw de Toto-app voort, zonder het heel toe te maken. Dat moest letter dan maar. Jelle, er is hier in je verdij, zei mem. Van mij? Dat verwonderde mij. Er kwam als nooit in je van mij onder door. Net zond dat gedocht maar Femke. Het is een famke met een tennisracket. Kom dan maar gauw naar onderen, ze wacht het op tij. Een famke met een tennisracket? Wie Femke dan waarom kan? En hoe ze weer spelen? Dat zou geweldig wezen. Maar mijn enthousiasme zakke krekt ze het weer voort. Ik mocht anders net met tennisje van mijn oren. Dat ik zo Femke voortsturen matte. Doch zwie ik nieuwsgierig, doet ik de treppen naar doen. Waarom wie ze net gewoon boppen komen? Of woe ze dat nog net? Woe ze net alleen maar mij op mijn kamer wezen? Dat ze in het verliezen zo vaak west hier? Ik opende de deur van de huiskamer en zeeg het tennisracketje in de morgen staan. Een echte Wilson. Doe maar weer. Die Femke een nieuw racket kocht voor haar comeback. En waar wie ze? Ik zeeg om je heen. Ze is naar de wc, hij huid uit. Hier is het afsprutsen om te tennissen. Nee, wie net. Ik weet wel dat het net mooi. Maar Femke weet het vanzelfs net. Femke? Ja, ik ha haar net verteld dat ik net tennissen mooi. Misschien dat ze daarom samen komt. Ik zal het haar wel zeggen, maar dan nou. Hij begon te luiden. Het is Femke net, Jer. Een oorfamke. Ik ken haar net. Wat wie haar naam nou? Mem helle de schouders op. Ik kon het net recht verstaan. Ze praten nogal mooi een accent. Een accent? Ik jerde de wc terugspelen en kreeg er voor een moment een wel heel vreemde gedachte. Het zoerdags net. De deur van de wenkamer geïepen en daar stier ze dan. Het zoerdags wel. Hi Jelle, daar je bent. I was wondering of je met mij wil tennis. Laat us eerst eens even thee drinken, voor mem. Doe ik een kopje? Sorry, wat wie die naam ik alweer? Zanna. Met ze aan de beginning. Is Oekraïens. En ja, lekker, thee. Oekraïensk? Mem zich verheerd. Wat knap dat je al Fries verstaan kist. Al was het ons liever dat wij in het Engels maar die praten. Of in het Hollands misschien?
Nee hoor, het is nice to hear Fries. Ik woon bij Friesen in hun home. Mijn guestouders. Zij spreken ook Fries. Maar speaking is voor mij difficult. Moeisem? Ze hier samprotten moeite maar het laatste wut dat ze er zelfs om laatje moest. Nou, ik vind het heel bijzonder, ja, beerde Hoyt. En je hem kennen nog van squallen? Sanna knikte. Ik spreek a lot met Femke. Ze tennis met Jelle. Net meer, zei ik. Ze is niet zo, fanatiek in sport, klimke Sanna. Ze wil dokter worden. Maar ze said to me, vertelt, ze zegt nooit denkend, vertelde, hoop mem. Ja, ze vertelde me, Jelle is good in tennis and needs a playing partner for the Friesland Future Cup. Nou, ik dacht to myself, why not? Why not? Ik schotholle. De Friesland Future Cup is net zomaar een toernooike, lei ik Sanna uit. De grootste tennistalenten uit de regio spelen daar in Tjennenoor. Om mee te dwaan van de prijzen moest het trainen. Jarenlang. Sanna laak het voort. Ik draai het gewoon. Als ik niet goed enough ben, moet je maar voor ons together de ballen return. Eens je genoeg door dit hele verhaal. Koers zou ik wel onhasjen dat Sanna er net volle van koer. Maar die grauwe bril van haar. Ze hier vast een keer een boek over tennis lezen of zo, en toch dan dat ze zelfs ook wel spelen koer. Maar zij is het net. Nood ik een trainingsachterstand hier, zou ik er zelfs trouwens ook wel net volle van bakken. We zouden zelfs stumpers wezen, en communicatie op een baan konden we ook wel vergeten, maar Sanna haar rare mix van taal. Het zou een oorgang worden, die hele Friesland Future Cup. Maar wat maak ik mij druk? Het zou dags net mooi van huid en mem. Ze zeggen dan oor als zij juist gewoon. Ze konden nou elk moment zeggen dat haar een zoon net spelen mocht om zijn cijfers aan mee winnen. Ik schamme me nou al deer bij die vernedering. Sanna zou te weten komen dat ze mij behandelen als een lieds ben. Zou ze dat dan terug vertellen om Femke en wat het verder op squallen majere woe? Thee op? Vreeg Hoyt. Sanna knikte, wilde ik mijn laatste slok nam. Nou, die kant maar op dan. Jelle, neven zuske toch wel een verzetje broeken, nou? Dan zullen we van een jong de jaren maar in huiswerk aan de slag. 6. Het wie manoeuvre om naast een oorfamke als Femke te fietsen. Ik wist net goed wat te zeggen, maar Sanna trok bruts de stilte. Great that you playen will. Ik weet vanzelfs net of we wel een goed duo binnen, had ik de boord over. Nee, maar daar komen wij snel en af achter. De tennisbaan laaide verlitten bij. Misschien wie het wat te fris voor een soort meisken, maar Sanna striele heel en dal wil ze fietsen te plak zetten. Ik heb dit winter een paar keer met Femke tennis, zei ze. Maar dat is alweer een while ago. Ah, dus wie is het dat ze mooi spelen had. Ik vreeg het me al hoor. Het was niet zo nice dat ze jou dat niet vertelde. Maar ze was angry. En helemaal nadat je blab out her secret in de classroom. Automatisch schrompel ik weer in een oor. Dat wie dom, zei ik simpel. Ja, dat was zo, voor Sanna ek. Maar everybody doet sometimes domme dingen. Me too. Oh ja? Wat dan? We wienen bij de bankjes omgekomen en Sanna pakte de spullen uit haar tas. Dat ik dacht dat learning everything was. Not true. Dat zie ik nou ik altijd. Het is niet everything, maar wel important. Belangrijk. Wichtig. Sorry, one moment. Sanna die haar bril af en begon maar linzen te mieren. Toen stroepte ze haar joggingbroek en jas uit. Daaronder hier ze een tennisrokje aan en een heus shirtje van Under Armour. Nou, dacht ik, om het ark en de kleen laat het in elk geval net. Sanna die zelfs wat warming-up oefeningen. Correct echt, gnisk ik in mezelf.
Wat denkt ze nou? Dat tennis daarom draait? Maar ze hier het in elk geval vaker als 1 keer dien. Zij wie het dus, dat Femke moest spelen hier. Wat zei Stefan daar ook alweer oer? Femke, wie van de baan vagen? Dat leek me sterk. Misschien hier ze Sanna winnen litten. Ik dikkerde naar de orenkant van het net, dat Sanna oorjoeg dat ze reed wie om te serveren. No way dat Femke toch die studiebal verslaan weer, dacht ik nog wiels ik kleerste in hier. Tennisrokje en lenzen of net? De eerste klap jerde ik alleen maar voorbij soezen. Sanna serveerde hem precies in de hoeken van het opslagvak, in een verschroeiend tempo. Verbjusteren zeeg ik in het gravel. De uitdruk van de bal wie precies aan de binnenkant van Aline. In? Raap Sanna van de orenkant. Ja. Ik wilde er net om liegen. Mooie klap. 15-0. Oké, raap ze weerom. Ready? De tweede bal kwam lieke hut en ik kon met moeite de return over het net krijgen. Daarna sloeg Sanna haar voorhands zo diep het veld in dat ik alleen maar verdienen kon. Ik roef van links naar rechts en bezocht er maar het beste van te maken. Het wie heerlijk. Ik ging helemaal op in het spul en Sanna liek zo. Praten dienen we net, alleen de scores weer helje. Doet de set Aron weer, mast ik maar 6 fjouwe beliezen aan. Aan de ene kant pijnlijk, aan de andere kant wie ik vol bewondering van Sanna haar slagen. Wat een kracht zit er in haar. En, good enough? Vreeg Sanna luidend, doet we bij uw tasten oorkam om wat u te reizen? Ik laak hem maar mooi. Allemachtig, sis, wat een verrassing. Dat haast toch vaker dien. In Oekraïne was ik de champion of my city, zei ze. Stad. Echt weer? En doest je hier kamst? Haar gezicht verleerde in 1 klap de glim. Toen had ik een long time geen zin meer om te playen. Het leek zo onbelangrijk. A waste of time. Wat heeft mijn country daar nou aan? Ze zuchtte. Maar toen kwam dat day dat you in the break aan Femke vroeg of ze wil playen. Ik pakte at home voor het eerst in maand mijn racket weer eens beet. Ik maakte wat movements in de air, de lucht, backhand, forehand, volley. De feeling kwam terug. Ik vroeg Femke of ze eens wilde playen. Ze deed het, maar net graag, vol ik aan. Nee, ze was niet zo interested. That can change. Soms break you met iets. Another time plak je het weer. Soms een tie, soms een break. Ze laken. Dat heb ik one time eens heard en er zit wel wat in. Femke zit in the middle of een break. En die break is oer, begreep ik. Exactly. Toen Femke niet zoveel enthousiasme meer had, vroeg ik haar als ik met jou kon playen. Dat hast u haar vregen? Dat vond ik wel zo decent. Netjes. Netjes, ja. Ze zei dat ik dat of course moest doen. Ze is heel nice. Ze understands dat ik tennis nodig heb. Anders word ik crazy. Gek. Maybe like you. Maar Femke heeft other things, right? Ze wil dokter worden, you know. Ja, I know. Tennis lijkt dan niet een paar wichtig. Maar life is niet alleen learning. Daar ben ik wel achter. Do bist oors echt zo'n studiebal, gooide ik eruit, zonder goed na te denken. Ze zeeg me net begriepend aan. Studybal? Lip maar, ik skotholle. Wat zei ik soms echt stomme dingen? Sanna nam een slokje uit haar waterflesje. Nog een set? En you think dat we een andere keer dan kunnen dubbels? Ik regel wel wat anders, zei ik. Een protte wie oors worden, nood ik mooi Sanna spelen, maar net alles. Op squallen zich Femke mij nog heel tijd amper aan. En ik vond het net zo'n goed idee om me aan te sluiten bij het studietafeltje, zat de fjouwer van me al neemt waren. Had de mem hier mij onderwilens duidelijk maken dat ik alleen maar Sanna spelen mocht en aan een Friesland Future Cup meedoen mocht als mijn cijfers goed genoeg wienen. Hij helpt me daarom nou elke dag met mijn huiswerk en mem houdt precies het gemiddelde van mijn cijfers bij.
We moeten er even een bob op zitten jellen, dat hast nou nodig. Ik liet het maar om me komen. Leuk wie het net, om alle dagen de scorekaart op tafel te zien als ik thuis kwam, maar ze lieten mij in elk geval weer tennisje. Het hier eerst wel wennen west om met Sanna te dubbelen. Femke en ik wisten altijd precies van een oor hoe we op de baan beweegden en wat uw sterke en zwakke punten wienen. Met Sanna moest ik dat op na uitvinden, maar gelukkig ging de communicatie onder het spelen al gauw een stuk beter. Met kwarte termen joegen we aan wat de oren dwaan was. Dienbal, volley, geen litten. Zag je dat door de baan. En wat kon dat famke spelen? Wat een sukkel hier ik west om haar uit te maken van suffe studiebal. Ze kon net alleen een beter leren als ik, maar al eens ik beter tennisje. Na een pittige training zitten we te jaren uit te puffen. Wanneer kom je hem weer? Vreeg Stefan. Het lef zou ik morgen weer willen, zei ik, maar ik hou over een paar dagen een repetitie Nederlands. En daar moet ik goed van leren, want die is hartstikke belangrijk. Ik ook, zei Sanna. Ik krijg dan wel compensation, maar ik wil hem graag as good as possible maken. Dus, concludeer ik, wil ik Sanna onzeg, even een paar dagen rest en dan in het weekend weer? Dealio. Stefan was leidje. Als je hem op de Friesland Future Cup extra goed geeft werkje, maak je ik van de miste training geen enkel probleem. Een goed weekend later zie ik triomfantelijk op een fiets naar huis. Met een dikke vette 8 op Nederlands in de binnenboezen. Werd ik het bijhellen hier weet ik net, maar nou kon het haast net meer missen of ik zou oorgaan naar de tweede klasse. Heid stier me op te wachten in de keuken. En? Vregen nieuwsgierig. Gaat Heid dan net op magistersjoen? Daar is je mem van. Ik wil het graag van die persoonlijk jaren. Alsof ik de Friesland Future Cup zelfs in de handen hier, zou oerhandig ik Heid het papierke. Hij eeg het oor en zeeg mij de aan. Mast er nou slokken? Prachtig, zoon. Prachtig. Ach, wat ben ik grutsk op die. Verdikke me. Hij joeg mij een knuffel, wat trouwens nooit die. Dat moet vierd worden. Wat was door Jonite? We kunnen naar de Chinees. Of wat denkst van een pizza? Ik skotholle. Pannenkoeken, met extra dikke plakken cheese. Hij laken. Is goed. En giest dan Joet ik nog maar Sanna te trainen? Nee, beter van net. De knibbel docht wat zeer, die maat rest ha. En Sanna vond ik al dat we net te vol in het zwitwerkje matten, zo vlak voor het toernooi. Hij knikte dat het goed wie en ik ging naar boven. Het joeg een goed gevoel, zo'n dik Siever. Even tocht ik eroon om het te vieren met een inzet op de Toto-app, maar dat wie al eens net zo'n toek idee. Ik wil beter mijn boeshield opsparen voor een mooi nieuw Wilson-record. Ik hier een paar klappen maken met die van Sanna, en nou wil ik echt aan denk. Ik jerde dat mem thuis kwam en net volle letter wat er op het doorklappen. Ze kwam erin met een grote koker. Jelle, ik hier al stiekem op magisters, jongen, en jerde nog eens het goeie nijs van Heid. Geweldig, nou? Ja, zei ik alleen maar. Doe wies ik naar de koker. Wat is dat? Ze laken heimzinnig en joegen mij. Wij binnen achtzak rutsk op die jongen, zei ze nog. Toen ging ze zonder verder een witte sissen werd daar de door uit. Ik iepende de koker en er kwam een vette, naaie poster van Rafael uit. In zijn powerpose nooit de Roland Garros won hier. Dat weekend wie het de Friesland Future Cup. We moesten ervoor naar de stad. Heid en mem gingen ek mooi en Sanna kwam mooi haar Frieske gast houden. Ze hellen haar grote record uit de kofferbak en doe pas zeg ik dat er nog een vierde persoon uit de auto stapte. Femke! Raap ik automatisch. Ze stutst haar hand naar me op. Dat wie in elk geval al wat. Wat leuk dat je komen bent. Voor Sanna, maken ze me duidelijk. Ze is heel goed. Dat weet ik, zei ik zeft. En daar kwamen de orenteams ek achter. Us trije poolwedstrijden gingen oor één set. En die wonnen we alleer makkelijk. Sanna sloeg de bal liek als altijd hut en diep. En mijn volleys wien scherp en precies. Hier al die lessen van Stefan dacht me mooi holpen.
De 4 beste teams zullen na de lunch de kruisfinale spelen, wedstrijden die tot 12 sets gingen. In de hele finale spelen we tegen een jongen en een famke uit de stad. Ze bezochten dus de concentratie te helpen, toch heel stadig te spelen. Ik maak me al leuk, maar Sanna kalmeerde mij tussen de punten terug. Niet op letten. They know we can beat them. Daarom doen they zo. Ze hier gelijk. En doet ik de focus weer waarom hier, wonnen we de eerste set maar 6-2. In de tweede ging het treiterin nog een stuk verder. Wat mat dat mens hier? Vregen de jongen om mij, doet wij te jaren onder het net stien, nou het Sanna opslaan zoe. Wat bedoelst? Wat mat hij hier in Friesland? Die boetelanden desto maar spielest. Toch normaal je? Sanna mapte een ace, waarna ik tjen oor het famke onder het net kwam te stien. Die wie nog vervelender. Net eerlijk van die om me haar te spelen. Dit is een Fries toernooi. Nou en, ze wennen het ook in Friesland. Maar ze is geen Fries. Ze zit vast vol met doping, die eerstblokker. Ach, houd in bek, zei ik leuk. Maar Sanna luts haar neer wat van on. Ze bleur gewoon de bal secuur in de hoeken slaan. Ik word onder Wilens wurg en mijn knibbel begon heel iets meer zeer te dwaan. Ik maakte wat domme foutjes en het wie benamen om Sanna te tankjen dat we echt de tweede set maar 6-4 won. Nou daarin joegen de eikels dus geen hoorn en ze voeteren op een oor wil ze de baan aangienen. Kut boetenlander, raben ze nach de oude waarop de umpire van zijn stoel kwam en ze heegst persoonlijk de baan aanjagen. Sorry daarvoor, zei ik beskammertje Sanna. Ze kennen gewoon net door haar verlies. Ze laken alleen nog maar. In Oekraïne ben ik wel meer used to. Kom, only the final nog. Hoe is jouw knee? Pijnlijk, zei ik eerlijk. Dat zo. Gaat het wel? Otherwise wij stoppen hoor. Dat nooit, schrok ik. Ik dacht aan Rafael, aan al zijn operaties van een perilien. Hij wie weer omkom en werd de nummer 1 van de wereld worden. We hingen haar kwartier rest om de finale beginnen zo. Femke kwam bij u zitten. Ik wou al oranje komen om de beide fam al in te litten, maar wat ze te vertellen hier, gie ik mij jongen. Ik ga niet eens even bij de wedstrijd van je tegenstanders jongen, zei ze keerspannerig. De jongen had een heel goede voorhand, maar is kwetsbaar op zijn backhand. Het famke slaagt dan weer alle ballen van achteruit hut en scherp, maar is minder wis op haar volley. Beide binnen ze was super fit, dus had de punten kwart. Sanna en ik knikten. Dat klonk als een goed gameplan. Eén keer weer op de baan kon ik goed merken dat het de finale wier. Ik werd wat zenuwachtig en uw tegenstanders wierden echt goed. Die stienen ik net van neer in de finale. Dankzij de onderwijzingen van Femke wisten we likwijls haar een zwakke plakken te vinden. De jongen maken in die wat fouten met zijn backhand en we houden de punten kwart. Zo pakten we de eerste set maar 6-4. In de tweede set hier het orenteam uw zwakheden ek beter terug. Ze bezochten de rallies juist langer te maken. Sanna maakte na een lange dag tennissen nou ek wat onnodige foutjes en het wordt 6 draaien van de tegenstanders. De umpire raap ons naar het net. Alle 4 hij een prachtig spelen, maar we moeten nou 1 keer een winnaar hebben. Je kennen de regels. De derde en beslissende set is een super tiebreak. Wat het eerst 10 punten had, wint de wedstrijd en de Friesland Future Cup. Een grote succes alle jaar. Ik koe eens net meer en hopen en smeken dan maar dat de punten kwart wezen zonen. Ik mocht beginnen met opslaan en geef voor alles of niet. Het wordt alles. Een keiharde ace en een 1-0 vastsprong. Daarna ging de score liek op. Er worden hier en daar wat foutjes maken, elke nien wie een een van de krachten. Aan de zijlijnen waren beide teams tussen de punten terug het onmoedigen. Femke jerde ik roepen, Jem hazen. Kom on, Sanna. Ik verbier te pienen. We kwamen nog een 8 voor. Matchpoint. Wat volgen wie de langste rally van de wedstrijd. De tegenstander wist alle ballen los of oer Sanna te spelen, dat ik moest achter in het veld rennen en vleenen om de bal maar in het spul te houden. Ik vielde de knibbelbaan
en besleert na een klap of 20 daar een nije alles of neert bal richting de line. Uit! Wie het onverbiddelijke oordeel van de umpire. Njoggen! Ik raap Sanna bij me. Wie recht uit? 2 centimeter. Are you okay? Nee, zei ik eerlijk. Mijn knibbel. Ik vocht ze in de tren en woerde bij zitten gaan. Doe gilde Femke Boppen alles uit. Kom op, Jelle, du kist het. Terugzetten nou. Bist toch geen iets bij meer?